Dit is de familie Merkers. En dit is de familie Steensma. 2 teams, 6 matadoren in een arena. Dit is No-Do. Ik ben nu onderwijs naar het danshoes in Nijbeets. En deze aflevering gaat over de turfstekkers van Friesland. Tjoch, daar is het museum al. In het museum leren de families in 3 vaarrondes en in een grote finale alles over de Friese geschiedenis. In de eerste ronde spelen de bandje in elkaar in een spannend spul. In de tweede ronde nemen de pakers en de beppers het chin waarop in de kennisquiz. Drukken. Daar gewoon bij. En in ronde 3 bewijzen de ouders wat ze opstutsen hebben. Oh, sorry. En in de grote finale gaat het allereer om teamwork. Ja, hoor, zijn me nog aan de knempels bij verklipt. In het veen of naar de stelling werven, want we gaan hier de kant van Heerenveen-Wolvergeut. Maar we kunnen niet naar jeder uitslaan. Leuk dat je mooi door gewoon No-Do. Dit spul gaat over welke familie het meeste leren kan over de Friese kanon. Deze aflevering gaat over de turfstekkers van Friesland, maar ook over de opkomst van het socialisme. Je bent onderwijs naar het danshoes in Nijbeets. En tijdens deze autorit zou je met de appelmeester van Nijbeets, waar je 2 voesten in de loft. Maak je hier een foto van en win een No-Do-koe. Ja, zie je dat beeld, maar die man met 2 voeten in de loft, die ken ik. Oké. Ik weet waar het is, dat is krijg van beide kroeg. Deze No-Do-koe is dan weer in te zetten in ronde 2 en verdubbelt dan de punten. Dus, let goed op, succes en onthaast. Stap de pers in hier. Ik ben Silke en ik ga me opjoegen voor No-Do samen met mijn Beppe en mijn mam. Bravo. Ik kom ik er even op. Ja, we zijn gewoon ultra fanatiek. Wij gingen gewoon helemaal op jezelf in. Wij zijn de beste. Op een nekken bij die man. Mijn best. Yeah. Oh, ja, geluk. Ik ben Douwe Steensma. Ik ben 15 jaar en mijn hobby's ben filia. Oh, jij eerst eerder. Ja. Spaak en mijn mem kan best wel goed oerzicht houden. En ik net. Maar het komt wel goed. Ja, warm. Welkom hier in het Damshoes in Nijbeets. Dit museum zit in het teken van de veenarbeiders eind 19e, begin 20e eeuw. In Friesland en met name in Nijbeets en omkrieten kregen het socialisme onder de arbeiders hield iets meer aanhangers. In de autorit, Jeneta, heb ik je vragen om een foto te maken van de appelmeester. Is je hem dat slagen? Volgens mij wel. Nou, familie Steensma, laten we zien naar de foto. Nou, prachtige foto. Maar door deze foto verzin je hem wel een No-Do-koe. Janna, daar is Janna, maar de No-Do-koe aanstaan heel belangrijk in te zetten in ronde 2. Dan naar de familie Merkers. Is het Jim slagen die foto? Ja? Wat een mooie foto. Ja. Nou, ik Jim krijgt zelfs de No-Do-koe om weer terug koesie in te zetten aanstaan in de tweede ronde. 2 man, 2 strijders voor een rechtvaardige vrouw. Ze vochten voor hetzelfde verheven ideaal, maar waren op het lijst grote rivalen. Dat wien Ferdinand Domela Nieuwenhuis en Pieter Jelle Stroelstra. Aan de eind van de 19e eeuw waren zij de belangrijkste leiders van het socialisme. De politieke stroming die toen sterk in opkomst was. Schouder aan schouder begonnen zij het gevecht voor een beter bestaan voor de arme arbeiders. Maar al gauw waren de beide mannen het hield iets minder goed in over de wijze waarop ze dan krijgt die strijd vieren wonen. Uiteindelijk eindigen beide politieke carrières nogal teleurstellend. Maar de beschutting van zowel Domela als Stroelstra voor de situatie van de arbeiders had gerutwest. In de eerste ronde nemen de 2 Bernetchen waarop. En het gaat dus om de snelste tiert. En degene die het wint, die verdient het 10 seconden zwaardeel in de finale. Maar ja, voordat we echt los kunnen, moeten we eerst weten waar het beginnen mooi. En dat doen we met de tos. Degene met het heegste getal, die moet beginnen. Douwe Jens, druk op de knop. Douwe heeft de 5. Silke. Douwe heeft de 6. En dat betekent, dat is to beginnen meest. In
de vinterijen konden de arbeiders, als ze op het turfveld aan het werk wien, onder de lawaai zien wat de barm mast. Zie je er naar onderen, ja, dan laat het werk stil. Maar zie je er omheen, dan mast er heel het werken worden. Silke, dat is nou aan de orenkant van het museum. En achter die zit de lawaai. Op start ren dan zo gauw als mogelijk naar de lawaai en in de koer zit in eerste opdracht. Snap je het? Ja. 3, 2, 1 en start. Kom op, Sil. Ga maar gauw heen. Doe kerst het hartstikke goed. Rennen. Doe maar. Pak het er maar uit. Zet de lawaai omheen en draaf naar het hoeske op het bord. Loek de beide klompen aan en zorg je dat het op tijd bij de turfstekkers komt. Doe maar, rennen. Doe maar Sil draven, kom op. Komt zo, ja? Hoi. Opzitten, ja? Doe maar, doe het maar aan. Hartstikke goed. Charmant, Sil. Net stroffelen, hè? Nee, doe ik net. Super, Sil. Zo zal ik je lang plat liggen. Ja, prima, ja. Let die spierband zien. Stek 10 stuks turf en stapel die op. Doe maar. Goed Goed zo. zo. Het ziet veel makkelijker uit dan dat het is. Vaar 10 droege turven met de turfbok naar de andere kant af. Broek de kroorden om de turven naar de lawaai te brengen. Als de lawaai naar beneden haast, dan stopt het hier. Actie. Huppa. 2, 3. Het is weppen net. Gooien met die handen. Dat turf is vies spul. Zie je dan? Gaat het. Doe maar, daar erop. Spierbal. Ja. Goed zo. Mijn mem en Beppe waren helemaal enthousiast. En die schreeuwden de hele tijd meneer van goed zo, Silke. En ze hebben bijna net geholpen. Twahan. Hé, wat doet die linker? Oh, wat is dat? Nee, help, red hem. Ja. 1, 2, 3. 8, nog 2. We zijn ze. Oh jee. Oh, die skat. 9. Nou, dan gauw in de boot, dat mag niet je lezen dan. Hup, Oh ja. hup naar die lawaai draven, hè? Maar ze moet er wel Oh, oplopen. ja, Ja, ze ze moet- vallen. Ze maken erop lezen blijven. Ja, ik ben trots op die. Ik heb die net naar in. Super. Dit is misschien iets te rustig, of nee? Sil nou eens verder. Doe maar draven. Doe best Dit is de ja. wedstrijd. Doe best Ik ben warrig. Moet ik hem hier nou wel zetten? Ja, bij de lawaai. Dingen onder Vlug. maar kletsen. Ja. Loop de dingen op Ja, en- let hem maar vallen. En vallen en stop de diert. Ik had heel goed in, want mijn mem en Beppe waren helemaal enthousiast. Hoe vlug wie is het? Nou, 4 minuutjes. 4 minuutjes? Nou, jury, lid me Jen. De tiert van Silke. 4 minuutjes, zei ze. Zo'n minuten en 2 seconden. Ja, en dan verzeilt ze Douwe Jens. Heel soort succes. En dan zien we Jen hoe het dorst in deze eerste ronde. Oké. Douwe Jens, dat is nou boeten. Onder de lawaai hing het een koer en in de koer zit in de eerste opdracht. Oké. 3, 2, 1 en start. Daar gaat Douwe Jens. Zo, dit is tempo. Daar zit een opdracht in. Zet de lawaai omheen en draaf naar het huiskop op boord. Loop de veenarbeiders klomp aan en zorg je dat het op tijd bij de turfstekkers komt. Ja, oké. Oh. Nou, hoe vind je dat ding goed? Ja? Bravo, joh. Zo, dit is tempo. We hebben die klompen. Nou, Is het voorbij dan? Is die voorbieden door? hij kan de klompen net vinden. Voorbieden door? Nou ja, de klompen die stonden voor in het schip, alleen dat ik rond helemaal naar achteren, dus daar hebben we wel wat tijd mee verleden. Oh, haast in het wetter. Haast in het wetter. Ja, ik beelde mijn voet net helemaal goed op en ja, het scheelde me heel weinig. Daar vlucht er nog heen. Stek 10 stuks turf en stapel die op. Zie je hem turven met roos steken? Ja. Even onmoedigen, jongens. Ja, nee, maar hij, hij doet het goed. nou, dat leidt hem net al joho's. Vaar daarna met 10 droege turven met de turfbok naar de andere kant af. Broek de kroorden om de turven naar de lawaai te brengen. Als de lawaai naar beneden haast, dan stopt het hier. Rustig blijven. Dat is wel een echte wetterrad. Doe maar. Ja, is het een wetterrad? Ja. Ja?
Altijd op het wetter? Nee. Hoe vies dat het niet doet, Silke? Ik vind dat het wel goed docht, ja. Ja. Hij had ik veel langere voeten dan meer. Want welke maat is het ook? 39. Oh, ja. Zeg goed? Je laatst even vragen. Welke maat heeft Douwe Jens? 46. 46. Nou ja, dat scheelt. Dat vind ik gemeen, hè? Oh, de valt wat. Denk erom, jongen. Oh. Net een hut. Voorzichtig. Kom, jongen. En stop de tiert. Ik denk dat we wel een goede tiertendeel zetten, maar ja, het kan natuurlijk altijd beter en ik ben er nog net. Bist je rapper of net? Ik hoop het wel. Nou, laten we zien. Dat giet vanzelfs als een razende tekeer. Jury, let zien, de tiert. Van Douwe Jens. 34. Nou, uitstekend. Wie wil iets sneller. Ietsje sneller. De eerste punten zijn dus van de familie Steensma, want Douwe Jens is de rapste in de allereerste ronde en verdient dit mooi van zijn familie die 10 belangrijke bonusseconden van de finale. Voordat je hem terug naar de tweede ronde, krijg je hem eerst een roelleiding die hem terug ietsje wolters. Ik zal je wat vertellen over het Damshuis. En dan maak je hem dus even goed lang waarom in de tijd. Hè? We zijn in 1863 hier begonnen met de verveenderij. En dan hebben we het over leegveenturf. Wat we hier even zeggen, dat ben de baggeleur. Die kwam hier een week heen en moesten hier baggelen heet dat. Dat is maar scheppen in de groen. En dan haal je eigenlijk de modder, de clean heet dat, uit het water waai. En die wennen hier een week in. Dan nemen de veenbazen en die staan in het algemeen heel tegen men bekend. Want je moest daar verplicht keepje. En het weer vaak 20 of 24% joder. En dien je dat net, dan kon je ontslaan worden. En hier hebben we bruggenbak. Oh ja. In de tweede ronde testen we wat Paken en Beppe opstutsen naar in het museum. En dat doen we mooi multiple choice vragen. Dat is het eerste gedeelte. En het tweede gedeelte, dat gaat het om iepen vragen. En dan is ik dus dan de no-doekoe in te zetten. Het gaat dus om de meeste goede antwoorden. En de winnende familie wint met 10 seconden vaardeal in de finale. Multiple choice vragen, als dat Paken Douwe het zou meer kar vragen. En help, Douwe is net tastien van de familieleden. Dus je mag het heel alleen nog wel. Vraag 1. Wat is een appelmeester? Is dat A, de veenbaas die het appel houdt? Is dat B, de stakingsleider? Of is het C, het haat van de fanfare in het dorp? A, B of C? Ik zag een B en ik zag een A. En het eerste punt gaat naar Paken Douwe. Het kiesdistrict Schoterland kiest de eerste socialist in de Tweede Kamer. Wie dat? Wie dat A, Abraham Kuyper? Wie dat B, Pieter Jelle Stroelstra? Of wie het misschien C, Ferdinand Domela Nieuwenhuis? A, B of C? Ik zag een C en ik zag een B. En het goede antwoord is C, Ferdinand Domela Nieuwenhuis. Volgende vraag. In de tijd van de veerterij en later de dwongen winkelnering daar een soort onrjocht. Wat is dwongen winkelnering eis? Is dat A, de veenarbeiders moesten alles wat ze produceren uitdragen onder de winkel van de veenbaas? Of is het B, de veenarbeiders moesten verplicht helpen in de winkel van de veenbaas? Of is het C, de veenarbeiders moesten verplicht keepje in de winkel van de veenbaas? Trakker de C en ik de eerste puntenwinner! Ja, voor het redenteam! De producten in de winkel van de veenbaas wien van zijn arbeiders. A, lieke duur als bij orenwinkels. B, zowat 24% duurder als bij orenwinkels. Of C, zowat 24% goedkoper als bij orenwinkels. A, B of C. Douwe zei B en ik aan de orenkant is het B. En wat denk je? Ja. Het is B. Allebei de goed. De vooroorlogse SDAP, de Sociaal-Democratische Arbeiderspartij, ging na de oorlog op in A, de SP, B, de PvdA of C, de PSP, Pacifistisch Socialistische Partij. Drukken! Oké, er is paniek, maar het is wel B. En het is echt allebei het goede antwoord, ja? Natuurlijk. En dit weer de laatste vraag van de multiple choice ronde. Laten we even zien naar de tussenstand, jongens. Paken Douwe had er hoeveel goed? 5 en Jansje 3 goed. En dit is dan het eerste gedeelte van deze vragenronde. Nu komt het ook nog op de iepen vragen. En van nu al kun je hem echt de no-doekoe inzetten. En dat is niks meer en niks minder als een puntenverdoebelaar. Per goed antwoord krijg je hem 2 punten. Maar zet je dus de no-doekoe in, pak je hem gelijk fjouwer. Ga je met fout,
Maar de orenteam van de helft van de punten, het ik nog eens een keer zezen. Ieper vragen, help, is daar 10. Je moet je dus oerlezen. Pak het ouwe, wil je even op een knop drukken? Dat is jouw loert. Wepper? Oh, dat ben je hem zelf. Dat ben je hem zelf. Waarom waard het keepje van Watskippen op oorbeteljen stimuleren toch de veenbaas? De wut drukt en dat onmiskenbaar herkenbare loert komt van Pakendouwen. Nou, mag ik het antwoord, Jan? Wil je er nou doekoe in zetten? Nee. Toch net? Omdat dan een veenbaas wist weer dat ze bij hem bleven te werken en dat ze bleven bij hem te winkelen. Het is net goed. De jury is bikkelhard. Ja, je zag mij jongen. Je hebt vroeger bij de Green Beretten zitten, toch? Nee. Ja. Nou, dan mooi de familie Merkers. Voor 1 punt. Enig idee? Nou, waarom werd het stimuleren? Nee, eigenlijk weet je me net, hè? Nee, ik net. Nee. Machtspositie van het Een team. machtspositie. Dat klinkt heel logisch. Maar voor deze keer is het fout. Oké. Want het goede antwoord is omdat dan de uitgiften van de badskippen verrekkende waren met het leren van de veenarbeider. Volgende vraag. Wat wie de bijnamen... Oh, je drukt er nou al. Wat wie de bijnamen van Domela Nieuwenhuis? Wat? Oh, stop! Stop! Ik ga het al druk. Ja, stop! Stop! Wil je er nou doekoe in zetten? Ja, wees je zeker? Nou, natuurlijk. Nou. U's verlosser. En is dat goed wezen? Ja. Ja, natuurlijk. Fjouwe punten, hè? Want die 2 punten plus de Nodoku maakt het fjouwen. De Nodoku keer weer uit. Die kun je ook net maar inzetten. Jim Kim nog wel inzetten, hè? Ja. Nou, wat is een petgod? Wat is een petgod? Petgod is een god, een uitvene god, dat letter een watergod in het veenlandschap is. Nou, gelukkig zit die uitlees net in het wordboek. Maar het is wel goed. Laatste vraag. Waarom waard een drankbestrieder een van de blauwe knoop neemt? De wut drukt. Pakendouwen. En dit een blauwe knoop hier, dit aansluiten we bij de gehele onthoudersvereniging. Hier als kenmerk een lichtblauw knoopje hier op het revers. En dat we zorgen... Het is volslijn. Stop maar. Oh. Ik ben al helemaal tevreden. Punt gaat naar je de familie Steensma. En dit is de laatste vraag in deze tweede ronde. En nou ben ik echt heel benieuwd waar het is de ronde woen het. Nee, wij ben het. Het is tolvertrouwen. Het is nipt, maar toch een liefdesverschil. En even zien, wat betekent dat dan voor de tussenstand naar 2 rondes? Dat betekent wat je hem hier nou 10 seconden vastsprong aansen voor de finale. En dan komen deze 10 seconden bij. Dus Jim staat nou op 20 seconden vastsprong al ten opzichte in de finale. Maar, wat zei dus? Dan verliezen we. Nou ja, misschien best wel wel heel erg rap aansen in de finale. Heel slecht. Historie interesseert me en dan, ja, het vind ik vrij logische vragen. In de tweede ronde neemt Antonia het op tegen Hermine. En het is nou zaak om zo vol mogelijk goede antwoorden te fotograferen met een tablet. En de winnaar die verdient uiteindelijk weer 10 seconden vaardeal in de finale. Heel soort succes. 3, 2, 1 en start. Turf was vervierd met een turfbok. Dit was een 8 ton turfhorenkoer. Bewijs mij een foto hoeveel stiks turf dat wel net binnen. En met jet? Ja, 8 ton. Turfboord? Een turfboord. Zo'n 8 ton. Dat zit erop. Ja. Simmerdijs wie er een protte werk in de veengebieden. Arbeiders moesten simmers soms sliepen blijven. En ze slepen dan met meerdere personen in 1 bed. Hoe ziet zijn bedreis uit? Hier jongens, hè? Ja, daar slepen ze. Nee, toch? Jawel. Ik Doe dacht het toch als het net is. Geen ruzie. Nee, ik wou de foto van die bedstegen. Ja, van die ZZP'ers, daar moest ze heen. Maar ja, dat was voor die vrouw. Ja. Oh, sorry. Toch nog? Ja, ik raam. Dit vliegenhak. Hudder. Ja. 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 Ja, op een Goed bed. zo. Turf waard net al in een broek van bronstof, maar al in 1686 waard met turf de oude hoofdwacht van de politie Ljouwert isoleerd. Een peer van die stikken turf die het nou al 320 jaar oud binnen lezen hier in dit museum. Maak je een foto van de oudste turf in Friesland. Oh, de broekzakken van jou. Oh jee! Juist.
Zus, dat ligt het wel morgen. Maar dat ene hoeske maar niemand kent ze volgens mij. Ik jij er niks van, want je maar zei je trommel Corinne. Goeie aanwijzingen van Beppe en Silke natuurlijk. Tje dat in die maquette volgens mij. Deze. Nee. Ik denk al, ik weet wel ongeveer wat ze bedoelen. Derde. Aan het begin van de 20e eeuw rekken veen als bronstof uit de tiert tot de opkomst van goedkope kolen. En daarnaast kwamen direct machines die het arbeiders oerstallig maken. Maak je een foto van de machine die te verzorgen dat een heel soort turfstekkers werkloos waren. Die daarachter toch? Daarachter rug nog verder. Nee, naar binnen. Omdraaien. Ja, die machine met die stoompiep. Die? Ja. In de winkel van de veenbaas wien bien, boter en ook koffie populaire producten. Van Malië wie benam proemtebak populair. Maak je in de winkel een foto van de proemtebak uit hetzelfde plak als wij nou nog altijd de koffie maken wordt. Doe maar haast links naar het winkeltje en dan moet de proemtebak wijzen van Douwe Herberts, want dat is het jouwe. En dan wordt de koffie maken. Die. Hoppa. Dat viel voor mij heel lekker, ja, adrenaline. Daar heb ik een beetje een kick van. Ja. Tonia, dan moest de draagster kaai nemen en een Kentucky. Ja. Oh, je wil zelf ook even met proemtebak? Ja. Oké. Waar is proemtebak? Ja, daar. Hartstikke idee. De veenarbeiders in Friesland hier in het zwier. In de jaren 80 van de 19e eeuw nam de socialist Ferdinand Domela Nieuwenhuis het op voor de arbeiders tjen de veenbazen. In een van de arbeiderswenningjes hing het een portret van Nieuwenhuis. Bewijs dat met een foto. Ja. Nou, je weet er nog een soort, jongens, van de roelering. Ja, ik ben er nog net. We willen het mooi berouw komen. Een mooie dag. Maar zo'n volle meisje in zo'n lietshoes, dat zal wel stonken hè. Bewijs mij een foto van alle klompen hoeveel meisjes er in deze hut ben. Voor. Naar voren. Ja, een klompenhut. Oh, ze het Ja, zal. rustig maar, rustig. Ze het zal. Yo. Ja, rustig blijven. Hier is om. De uitslag van de derde ronde. Laten we zien. De foto-uitslag. Antonia, hoeveel punten heeft u gescoord? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zo, zo'n goede antwoorden. En dan Hermine. Gist u daar heen of net? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! En dan hebben wij op een de bonusseconden, zo belangrijk voor die finale, gaan naar de familie Steensma. En dit weer een tussenstand van de tweede ronde. Maar wat betekent het dan uiteindelijk voor echt de finale? Dat betekent dat je hem 30 seconden vastsprong hebt voor die finale. Dat is niet zo moeilijk. Je kunt u zeggen mij dan, on no do, beantwoord je dan de volgende vraag goed en win een goodiepakket. Wat steekt het beeld van de appelmeester in de loft? Mail je antwoord naar nodo@omroepfriesland.nl. In het lijst van de 19e eeuw gaat het net goed in Friesland. Onder de groei en de bloei van de boerenbedrijven komt een eind door de grote landbouwcrisis in 1878. De boeren moeten interen en dat gaat vooral ten koste van de duizenden boerenarbeiders. Die verliezen haar werk en haar inkomsten en vervallen daar grote jarmoede. Dat lijst geldt ook voor de arbeiders in de veengebieden. Hier in het zuiden en het eersten van de provincie waard al eeuwenlang veengroen aanstutsen om er turf van te maken. De bronstof van die tijd. Dit wie altijd al zwierwerk dat min betellen waard. Maar van nu aan krijgen de veenarbeiders het nog slimmer. De meesten krijgen zelfs honger. In die finale gaat het om teamwork, maar het gaat ook om communicatie. En vooral om snelheid, want het team dat het gauwst klaar is bij deze absolute finale ronde, die wint deze aflevering en gaat dus terug naar de hele finale. Maar let op, alle 14 secondes in de vagene rondes worden pas naar ouderin verrekkenen. Beppe Jansje, Jood Stenen, Tsin Oer, de veenbaas. Ja. En de veenbaas die had een opdracht voor jou, de finale opdracht. Vier die zo gauw als mogelijk uit. Ja. 3, 2, 1... En start. Goeie. Jo kom hier voor jou leren. Ik heb de bladschepen die in de winkel op de rekken stonden, er al aangehouden. Hier is juweel. De bladschepen staan in de winkel. Kom op, jong. Hup. Wij worden onverwachts ergens instarten en we showen wat er gebeurt. En ik hou er wel van. Daar ben ik. Jullie opdracht. Weeg een product van 2 ons en daarin zit de opdracht verstopt. Dit is 2 ons. Dit is hem net. Ja. Ik wil wel heel graag winnen. Dit is hem, denk ik. Oké.
Zie je op in het Witte Frieske kanonboek waar de 5 K's verstaan. De 5 K's? En jou dat antwoord aan Domela. Ik weet het wel. Dat is de koning, dat is het kapitaal en dat is de kroeg, de kerk. De koning, kapitaal. Kapitaal, koning, kazerne, kroeg en kerk. Door een van deze 5 K's moest ik voor een jaar de cel in. Omdat de koning Willem III een gorilla noemde. Ga naar de plaats waar ik nooit meer kom op zondag. De Sjerke dus. En hang daar het portret van koning Willem III, de gorilla, met zijn neus naar de wand. Laat de jongste deelnemer dit doen. Silke mag naar de Tjerke. Gas! Schilderij. En die moet oorsom hingen. Oorsom hingen. Oorsom. Maar de hollen naar de muren. Omdraaien. Omdraaien. Ja, doe maar. Nee. Hij maakt maar de kop naar de muren. Ja, goed zo. Opdracht. En er staat Opdracht 3. Zie je de kaai van deze Tjerke in het laad van de veenbaas. In de winkel en door de Tjerke op slot. Sleutel ik het slot, dan stopt het de tier. Hup. Wees er volle laadjes. Nee, domme. Derde kam. Ja, koeien! Koeien. Door op slot, man. Rustig, jongen. Super, Scott. Sleutel eruit! Oorsom. Oh jee, stop de kiet! Ik wil eindelijk winnen. Zo ben ik gewoon. Pakken douwen. Jerry om mij? Ja. Oké. 3, 2, 1 en start. Goeie. Goedemiddag. Hier is Juweel. De boodschappen staan klaar. Dank u. Nou, naar de winkel daar. Dit draven pakken douwen. De chippartij die komt hier van Betersweer en daar ben vlotte meesten en wij zijn eeuwig geremder. Dit is een tempo van niks. Kom op, pakken. Ja, hoor, dat je nog aan de knippels bent versleten. Ja, maar thuis rennen je ook gewoon, volgens mij. Zijn kamer gaat voor de winst en wij doen het om mij. Wel, weegt u nu een van deze zakken. En in de zak die 2 ons weegt, zit de opdracht. Ja, ik moet even wat in doen. Elke seconde telt. Ja, 400 gram. 12, nou goed. Deze, Ja? Nou, is dat hem? Deze is te licht. Die is helemaal te licht. Deze moet gaan. Opdracht 2. Zie je op in het Witte Frieske kanonboek Die hebben we hier, die hebben we hier. 4 Frieske kaas verstaan. En jou dat antwoord aan Domina Nieuwenhuis. Nou, die zit in Oejo. Daar ben er 5 kaas. Witte Jood? Nog de meeste nog. Maar draven kon het net best. Ik denk, nog gekker kon het wat centen letten. Het ben er 5 kaas, even stil. Kapitaal, koning, kazerne, kroeg en kerk. Ja, nou herhaal. Kapitaal. Koning. Koning. Kazerne. Kazerne. Kroeg. Kerk. Kerk. Dat klopt. Ja. Op een plaats waar ik zondags nooit meer kom, laat de jongste deelnemer daar het portret van de koning Willem III met de neus naar de muur draaien. Douwe is al onderwijs? Oh, denk je Douwe al? Ja, Jongen, wat ja. kan die jongen draven, hè? Allemachtig. Ik had de opdracht. Ja. Zie je de kaai van deze Tjerke in de laad van de veenbaas in de winkel en dokter Tjerke op slot. Ben je de veenbaas? En die ronde. Oh, Gaat pakken? Nee. Die man met een zwarte pak. En die kwade boksen. denk je het er? Als een speer. Ja, ben je de veenbaas? Nee, dat is niet laat. Ben je de wijnkamer? Ja, oké. Nou, naar het... Alleen maar draven. Yes, doe maar. En nou? Oor op slot. Ja, afsluiten die haap. En stop het hier. Nou. Nevens mij ging het wel redelijk knap. Nou ja, we hebben natuurlijk een goede kans om te winnen, maar onze steenstand ben ik best wel goed.
dan ben we daar onder de uitslag van de grote finale. En dan weten we wat er in deze aflevering teruggaat, dus naar de hele finale. Is dat de familie Steensma of is dat de familie Merkes? Nou jongens, laten we maar bij hem beginnen. Het redderteam, familie Merkes. Je hebt het in de finale. 4 minuut 30. 4 minuut 30. Enig idee? Is dat genoeg? Nee, denk het net. Denk het net? Denk het net. Nee? Want die Douwe Jens die kan wel hun draven, hè? Nou jongens, dan nou naar de uitslag van de familie Steensma. Je had dus 30 seconden vastsprong. Je mag de 30 seconden stadiger roet van als de familie Merkes. Lid met jury. 2, 3, 4, 4, 29. En dan beginnen ze nog de bonusseconden nog. 4, 59. En dat budget, hoe is het mogelijk dat de familie Merkes toch nog wint? Champagne! De familie Merkes hier terug naar de hele finale. Hoe is het dan mogelijk? Wil je trouwens nog volle meer weten hoe de Friese kanon zocht dan op nodoe.nl. Ont naar je weekend. No doei! Wow, wat gebeurt er nou? Ja, we gingen ook dat die versleten knibbels zien. Wat gemeen. Een hele mooie ervaring. Heel vreemd, of niet? Ja. Die hadden steen dit kennen. Nee, dat ken ik Een mooie rij, hoor. We gingen het geluk dat we die kaas direct wisten. Dat we daar net lang verziekje hadden. De rechte winnaars, ja. Ja. Juiste moment pieken. Ja. Denk je dat? Oh, ik zat teleurgesteld. Wie mijn schuld, ik kon net uitrennen.